dan gaan we nog even naar het file-nieuws, want ik zag dit. De spelersbus van Ajax is op de A4 richting Rotterdam tegengehouden door tientallen gemaskerde Ajax-supporters. Ze hielden de spelersbus van hun club tegen om de spelers aan te moedigen. Een groep gemaskerde mannen loopt een snelweg op om hun club aan te moedigen. Wat hartverwarmend. Wel herkenbaar. Als Heerenveen moet spelen, dan beroof ik altijd een bank in Heerenveen. Zo van toi, toi, toi. Maar goed, heeft dit geholpen? Nou, dat gaan we vragen aan sportverslaggever en A4-fan Diederik Smit. Wat een levensgevaarlijke actie van die Ajax-supporters. Waarom doen ze dit? Ja, dit was dus hun manier om ze aan te moedigen, want ze konden niet in het stadion zijn. Wedstrijden tussen Ajax en Feyenoord die zijn al 17 jaar zonder uitsupporters. Waarom eigenlijk? Ja, omdat er vaak dingen zijn misgegaan. Sommige supporters doen gekke dingen. Zoals vuurwerk afsteken, rellen of zelfs de snelweg opgaan met fakkels. Dat gebeurt ook wel eens. Ja. Maar je gaat toch niet de snelweg op? Hè? Staat de club hierachter? De hele A4 stond hierachter. Ja, maar uiteindelijk heeft deze actie niet erg geholpen, want het werd 1-1. Het was een verschrikkelijke wedstrijd. Beide clubs die zijn totaal uit vorm. En dat zag je vooral heel goed in de 69e minuut. Hier, Ajax heeft de bal. Iedereen staat eigenlijk stil. Feyenoord doet ook niks. De keeper van Ajax, Maarten Paas, heeft alle tijd om iets moois te bedenken. Speelt naar iemand die een meter naast hem staat. Die denkt, wat moet ik hiermee? Speelt hem terug. En uiteindelijk denkt hij, weet je wat? Ik knal hem eerst maar eens even snoeihard over de zijlijn. Heel mooi opgelost. Duimpje omhoog. Lekker gewerkt allemaal. Vakwerk. Dus die keeper die heet Paas, maar dat kan die niet? Nee. Nou ja, en de goeie was ook niet altijd goeie. Ja. Dat is ook zo, Dus het was geen grootste wedstrijd. Het spannendste moment, dat was eigenlijk in de 15e minuut. Ajax had de bal en heel Nederland zat te kijken en zag dit. Deze wedstrijd wordt mede mogelijk gemaakt door de Vriendenloterij. Jong Oranje moet na een zwakke start alle zeilen bijzetten om kans te blijven maken op deelname aan het EK. De ploeg van bondscoach Michael Reiziger gaat op bezoek bij koploper Noorderbank. Maar uiteraard wel aanwezig in de Kuip. In zijn adviserende rol. Hé, wat gebeurde hier? Ja, je zag dat Ajax het gewoon heel lastig had in de opbouw. Nee, ik bedoel dat reclameblok ineens. Ja, dat was per ongeluk. ESPN heeft ook meteen excuses aangeboden. Het betrof een menselijke fout in de eindregie. Maar ja, we zullen nooit weten wat er nou tijdens dat reclameblok is gebeurd in de wedstrijd. Want die beelden die zijn er niet. Dus daar weten we echt niks over? Nee, nou ja, er wordt gezegd dat Ajax in die 12 seconden nog een afgekeurde goal zou hebben gemaakt. Dat is een omhaal van Wout Weghorst achter het standbeen, onderkant lat, net buitenspel. Maar ja, tot nu toe is er eigenlijk maar één bron die dat heeft bevestigd en dat is Wout Weghorst. Dus dat is een beetje lastig. Oh ja. Ik zit trouwens wel te denken, ze zeggen dat het per ongeluk ging, maar met reclame tijdens een wedstrijd bereik je natuurlijk wel heel veel mensen. Dus misschien was het ook wel niet helemaal per ongeluk. Nou, dat is misschien iets te cynisch. Dat geloof ik niet. Het was gewoon een menselijke fout. Dat kan gebeuren. En het was ook een saaie wedstrijd. Hè? Dus misschien zaten ze bij de regie zich ook een beetje te vervelen en dacht iemand gewoon van, hé, wat doet dit knopje eigenlijk? Ah ja. En ik zag trouwens dat de trainer van Feyenoord, Robin van Persie, tegenwoordig wordt bijgestaan door een advocaat. Wat is daar gebeurd? Ja, klopt. Ja, Dick Advocaat. Dick Advocaat gaat Van Persie een beetje adviseren. Dat gaat natuurlijk niet zo goed met Feyenoord, dus Advocaat kan hem nu wat tips geven sinds deze week. En gaat dat goed? Nou ja, je hebt wel eens dat als mensen iets heel vaak benadrukken, dat je dan weet dat waarschijnlijk het tegenovergestelde aan de hand is. En met dat in het achterhoofd moet je even luisteren naar Robin van Persie over de samenwerking met Dick Advocaat. Die heeft ook de vrijheid om overal zijn mening over te geven. En dat gaat op een heel relaxte manier. Op een relaxe manier. Op een heel relaxe manier. Op een heel relaxe manier. Dat gaat op een heel relaxe manier. Ja, daar is met deuren gesmeten. Dat denk ik ook, ja. Maar dit zegt ook gewoon zoveel. Ik heb er ook over na zitten denken dit weekend. Dit zegt veel over niet alleen deze kwestie, maar volgens mij over het hele leven is dit eigenlijk de kern. Namelijk dat alles wat je in het leven... Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Diederik's kaasstengels voor talkshows. Geef jezelf een houding met Cubaanse kaasstengels. Verslavend lekker. Wat was dit, Diederik? Weet ik niet. Ik denk dat er wat fout ging bij de regie. Dus menselijke fout kan gebeuren. Oké, dus jij had hier niks mee te maken? Dit was volstrekt per ongeluk? Ja.
Dat kan toch? Ik bedoel, die mensen die werken daar ook onder grote druk. Ja, dan gaat er soms iets mis. Jij drukt toch ook wel eens op het verkeerde knopje op dat ding? Ja? Dat je wilt doen van, ik ben beleid, en dan hoor je... Nee, dat kan toch gebeuren? Blijf mensenwerk. Ja, oké, prima. Dan moeten we het ook nog even hebben over een krankzinnige situatie bij Go Ahead Eagles. Ja. Want daar was een speler die misschien helemaal niet mee had mogen spelen. Klopt, ja. Het gaat om Dean James. Die speelde vorige week mee in de wedstrijd tegen NAC. NAC verloor die wedstrijd met 6-0. En zij willen nu dat die wedstrijd wordt overgespeeld, omdat ze denken dat Dean James niet mee had mogen doen. Die had de Nederlandse nationaliteit, maar heeft sinds hij voor Indonesië uitkomt dat niet meer. En daarom moet hij een werkvergunning hebben om in Nederland betaald voetbal te mogen spelen. Heeft hij nog niet, volgens NAC. En NAC kreeg de tip van de podcast de derde helft. Oké, dus NAC heeft in een podcast gehoord dat ze Go Ahead Eagles moeten aanklagen en nu gaan ze dat doen? Ja. Ja, je moet even weten, NAC staat op de ene laatste plaats. Staan op punt om te degraderen, dus ze kunnen op dit moment echt alle tips gebruiken. En NAC zegt nu van ja, die gast van Go Ahead had een werkvergunning moeten hebben, dus onze 6-0 nederlaag telt helaas niet. Ja, mooi hoe NAC zo begaan is met de internationale rechtsorde. Ja. En de vraag is dus, is die speler nou Nederlander of niet? Nou, dat is een beetje ingewikkeld, want in sommige gevallen kun je wel Nederlander blijven en ook voor een ander nationaal elftal voetballen. Rick van der Westerlaken keept al jaren voor Letland, hoor je nooit iemand over. Maar specifiek bij Indonesië is het wel lastig, want die erkennen geen dubbele nationaliteiten. Dus NAC heeft eigenlijk wel een punt? Ja, en gelukkig maar, want op dit moment kunnen ze elk punt gebruiken. Maar het lijkt me ook heftig voor die speler. Want die is dus door een podcast erachter gekomen dat hij geen Nederlander meer is. Ja, moet je je voorstellen, zit je gewoon te luisteren naar je favoriete podcast. En dan hoor je Gijs Groenteman zeggen... Wist jij trouwens, Marcel, dat Arjen Lubach eigenlijk een Bulgaar is? Dat zou toch raar zijn? Dat lijkt me doodeng. Ja. Maar volgens de directeur van Go Ahead is hun speler gewoon Nederlander. In mijn overheid, als ik daar inlog, of beter gezegd, Dien heeft daar ingelogd. En er staat gewoon uiteindelijk je hele riedel waar je woont, met hoeveel personen, nationaliteit, Nederlands. Ja, dat zegt toch genoeg? Nou. Wordt de eredivisie nou straks beslist door mijnoverheid.nl? Daar lijkt het wel op, ja. En wat denk je, hoe gaat dit aflopen? Ja, wat ze volgens mij gewoon moeten doen... aan het eind van het seizoen 1 mini-toernooi... met NAC, Go Ahead, Senegal en Marokko. En de winnaar krijgt een meet and greet met Dick Advocaat. Op een relaxte manier? Op een heel relaxte manier. Oké, dankjewel Diederik Smit. En dit was de show. Dit was Lubach, dat was Diederik. Ik was Arjen, bedankt voor het kijken. We zien elkaar morgen! Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Diederik's Kaasstengels voor talkshows.